Ja, jullie hadden het er net al in de studio over en trouwens ook tijdens ons kruisgesprekje. Die periode, twee keer gewonnen van PSV, gaat geweldig, dan zak je even weg. Is dit dan zo'n week waarin het ongelooflijk gaat knetteren tijdens die trainingen? Ja, dat merk je wel in de groep natuurlijk. Als je zo'n fase hebt gehad waarin het goed gaat en nu een fase waarin het zeker tegen zit. Ja, dan hebben wij ook wel dat soort jongens waarin het gaat knetteren. Maar ik denk dat dat alleen maar goed is. Wat gebeurt er dan? Nou ja, goed. Ten eerste gaan ze wel op een normale manier hoor, met elkaar om en in conclave. En ja, trachten we zo snel mogelijk hieruit te komen. Maar dat zie je wel op trainingen, dat men wat sneller prikkelbaar is. Is ook logisch, je houdt niet van verliezen. En zeker als we wedstrijden die we zo een beetje hebben laten gaan, dat is doodzonde. Ja, wie zijn dan de kartrekkers met name? Ja, ik kan wel een paar namen noemen, maar... Dat doe eens? Nee, dat doe je niet. Maar je kan je wel voorstellen dat we wel bepaalde types hebben. Ja, en jij zelf, hoe is jouw rol daarin? Nou ja, hetzelfde. Kijk, als je kijkt naar het geheel, dat je praat over een bepaald proces. Je weet ook dat het, als het goed gaat naar PSV, dat je ook een mindere fase kan krijgen. Maar dat je ze zeker overtuigt dat we ook goede dingen hebben laten zien. Dus dat je ook wel weer terugkomt en analyseert. Maar tegelijkertijd hoort daar ook een bepaalde emotie bij. Dat is ook logisch. En met je technische staf probeer je de groep verder weer te helpen om tot goede resultaten te komen. Gaat er dan ook weer zo'n stemmetje in je achterhoofd praten? Zo van, oh nee, daar komen we weer in de richting van die rare, rottige zone. Waarbij iedereen maar boven elkaar staat, vlak bij elkaar, weinig verschil. Oftewel, ja, de degradatiezone. Nee, zo'n stemmetje gaat niet. Eerder de stem wat je in het begin zag. Dat alles ontzettend dicht bij elkaar zit. En dat je weer... Ja, zeker tot het einde van de competitie zal dat ook wel weer zo zijn. Dus dan moet je zorgen dat we weer de vorm pakken zoals we die kunnen pakken. We kunnen aardig voetballen, maar we moeten ook wel ook gedecideerd en gedisciplineerd kunnen verdedigen. Ja, en dat is heel belangrijk voor ons. Ik zei net tegen de studio, Vladeris is een groot gemis, omdat hij inderdaad een van die positieve hufters, noem ik het altijd, is. Want hij is er eentje, toch? Ja, Mark-Jan is niet voor niets aanvoerder. En natuurlijk missen we zo'n jongen. Dat is ten eerste ook wel een voorbeeld in zijn mentaliteit. Maar ook in zijn ervaring. En ja, die wil ook graag het voortouw nemen daarin. Nou ja, dat is een gemis. Aan de andere kant hebben we nu Anouar Kali terug. En dat is ook weer zo'n fel veentje, om het maar zo te zeggen. En belangrijk voor ons. Je speelt met Nemeth en de Moesje voorop. Wat betekent dat voor het strijdplan? Nou, dat je ook... Frank was de laatste tijd natuurlijk aardig geblesseerd. En we moeten ook kijken hoe lang die het volhoudt. Ja, niet helemaal oksenfris? Nee, hij heeft een gekneusde teen. En dat maakt hem toch wel wat kwetsbaarder. Maar... Lastig met voetbal? Nee hoor, er gaat gewoon een verdoving in. Dat deze mijn tijd ook al hoor. Gewoon een spuit, huppatee. Ja, huppatee. Niet moeilijk doen. En zo'n type is het ook wel. Maar het is wel een type die ook fysieke kracht met zich meebrengt. En als je kijkt naar de spelwijze met de twee spitsen die we hebben. Ja, dan geeft dat ook wel iets aan. Dat we de laatste tijd ook wel moeite hebben met het scorend vermogen. Ja, mouwen stropen dus. Bij bepaalde posities hoort dat zeker bij, ja. Dankjewel, veel plezier. Wat wil je draaien?